tuinfeest. Wat gaat er morgen gebeuren daar in Bartling? Wij gaan een grote tuin. En zo nou en dan willen we daar wel eens wat mee doen. Ik ben dus zit in een organisatie van Wiens, van de stichting Kunstproject Wiens. Wij organiseren exposities in de paneel bij de haven in Wiens. Maar zo nou en dan willen we wat extra's doen. En dit hier is dat bij u in de tuin. Daar hebben we muziek bij. En de meesten kennen de tuinbesjen. En we hebben een poëzie leren. We onder bij hem al je gedichten heen. Ja, en waar gaat die gedichten maken? We hebben verschillende mensen vragen om wat te maken zijn. Onder andere bij mensen uit het dorp. Er zijn reacties op komen. We gaan zelf wat maken. Abeltje Noordstra uit Hudegriep het gedichten maken. Ali Soeboer uit Dokkum het gedichten maken. En straks ben we onder gedichten komen. Dus poëzie en muziek. Wat voor muziek is er altijd? We hebben wereldkoor decor onder leiding van Peter Smedinga. Die zal optreden. En Berlef Cornelis met de dwarsfluit. En Tim Bril met de piano zullen optreden. En toen is speciaal mooi iepen om te zien of ik wel oors iepen. Dat je bij jou in de tuin zien kennen. Iedereen mag komen wanneer het er wil. Meesten van het huis van de herbergier, dat is een huis voor dementerenden. Die maaibuis staat er de deur in, dan hoeven ze net op het dik erin. Die komen dan gewoon even bij uw borkje. Ja. En ja, verder staat iedereen wel vrij om bij u de tuin te zien. Ja, en hoe laat begint het mooi? En waar moet ze werden trouwens? Bartlehem 21. Dat is aan de Wienzerkant. Want Bartlehem het vanzelf naar de orenkant. Ja. Maar je moet aan de Wienzerkant wezen. De Tietjerkse deelkant. De kant van RTV Noef. De gemeente van de RTV Noef. Klopt. Hoe laat het begint om 3 uur, zeg? 3 uur. Iedereen is er van jelve trein. Kan meestal even een bakje koffie, bakje thee. Er zijn taarten maken. Allerheerlijkst. Varske taarten en er is thee, koffie. En na ouderin kan meestal nog even wat drinken. Ja, het begint 3 uur en hoe laat is het ding? Nou, een uur is 4 verwacht je. Uur is 4. Ja. Nou, van 3 uur 4 in het tuinfeest in Bartlehem. De Wienzerkant. De Wienzerkant, ja. In de tuin van Verdiebeil. Ja, klopt. En we verkopen echt nog kaarten van mensen die de aquarellen maken. En er is een verlotting. Met mensen een lotjes je kennen. Nou, genoeg nieuwsgierig te doen. Ferdy, bedankt voor de komst naar de studio. En succes morgen. Geniet van het waar, de muziek en de poëzie. Dankjewel. Jim, kom maar even del. Ja, dankjewel.